We hebben een geweldig gezellige dag gehad, ondanks het treinwetter. Aan de andere kant een spiedig gevoel. Wij hebben een club die 124 jaar bestaat, zo'n 1892. En het ijsziekje in de kennel treien hier in het meer. We zijn een van de 3 jouwe clubs in Friesland nog, de oudste. En dat je nog het veld in kennen, dat is heel spijtig. Wij denken net dat wij bij het veld in kennen en daarom gaan wij zijn, we stappen er maar in het 124ste hier. Nou, het is de laatste keer geweest dat we maar de ijsclub voor het West binnen. En ik ben een beetje verdrietig erover, maar we hebben een ijsziekje, dus dan is het gebeurd. Het is voorbij, jammer. Laatste stukje. Trainen dan je eigen? Ja, maar dat valt daar. Net een goal met Bleedweg, 124 hier. Dat is nog. Wij zijn een ijsziekjesclub, wij zijn hier een vogelwacht. Wij zijn ook alle lid van de vogelwacht als nijswaarger. En wij doen onze nijswaarger de komende jaren gewoon terug. Maar het ijsziekje, het doel van een ijsziekjesclub is ijsziekje. En er zijn 2 volledige verschillende begrippen. Het ijsziekje en de nijswaarger. Het is in die geval een beetje de jagerwijze, het oerinstinct die de mensen omheen helden. En in het andere geval is het de zorg van de jonge vogelpieken dat die gerut worden. En dat is het doel, het gemeenschappelijk doel. En ziekje en nijswaarger. Ik zoek naar de Rolling Stones, maar mijn vriendinnetje, dat is oergang. Omdat wij de afsluiting hebben van de ijsziekjesclub. Wij hebben 124 hier, maar die man altijd aan het ijsziekje geweest. En daar zetten we nou een punt achter, omdat het ijsziekje gebeurd is. En wij zijn geen tekenrandje, dus wij houden ermee op. Dus dan heeft het verroer om de Rolling Stones in de arena, laat die maar zitten. Dit was de laatste kans om de Rolling Stones te zien, denk ik. Maar dit is ook de laatste kans om afscheid te nemen als vriend van de ijsziekjesclub. Dit doet een soort mij al, hè? Een hele hoop. Het ijsziekje is gebeurd, maar een hele vriendenploeg gaat er ook mee op. Het is jammer.